ploegen, dispatch, alle ploegen voor dispatch. Dader van de overval. Gekleed in een grijze jeans, grijze oliejakker, beige sjaal, is drager van een baard, een grijze pet en is gewapend met een mes. Oud, oud. Er is een overval gebeurd op een apotheek en de dader is te voet gevlucht. Hier is de apotheek. Bravo 710, je gaat naar de achterzijde. De interventieploeg Bravo 110 neemt de voorzijde. Bravo 110. Buren hebben hem gezien en hij vlucht in de richting van het basketbalveldje. Oud, oud. Als ik langs voor uitstap, er zijn twee weggetjes. Ga jij langs de achterkant en ik ga die richting uw kant proberen. In de tank te nemen. Dus. Ja. Ja. Blijf in contact, hè. Ja.